መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ሰላም አምላክ ኩላትና ይሁን። እንኳን ኣብ ዓብይ ጾም ጾም 40 ኣብዝሓና። ከም ዝፍለጥ ኣብዚ ክቡርን ዓብይን ጾም 8 ሰናብቲ ምስታትን ትምህርቲ ዝሓዛ ኣለዋ። ሕጂ ድማ ሳሰይቲ ሰንበት በፂሕና ኣለና። ንሳ ከዓ ምኩራብ ተባሂላ ትፅዋዕ። ምኩራብ ቅድሚ ልደተ ክርስቶስ ንእግዚኣብሔር ንምስጋን ኣመንቲ ዝእከብሉ ዝነበሩ ናይ ቤተ መቕደስ ቤት ጸሎት ስብ እዩ። ጎይታናን ኣምላኽና መድሓኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ መዋእለ ስብከቱ ናብ ምኩራብ ብምእታው ብዙሓት ሰባት መምሂሩ ዘዘኻኽረላ ስለ ዝኾነ በዚ ምኽንያት ብምግባር ሳሰይቲ ሰንበት ምኩራብ ተባሂላ ትፅዋዕ። ምኩራብ ማለት ዓብይ ህንፃ ማለት እዩ። ብሩህ ናይ ጾም ጊዜ ይግበረልና አሜን። In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, één God, amen. Deze derde zondag heet Mo'rab. Mo'rab betekent een tempel. Een tempel is het huis van God. Het is een heilige plek waar mensen samenkomen om te bidden en God te eren. Op deze dag denken we eraan dat onze Heer Jezus Christus naar de tempel ging. Daar zag hij dat mensen dieren verkochten en geld wisselden. De tempel was geen rustige plek om te bidden. Daarom werd Jezus kwaad en hij gooide de tafels om en stuurde mensen weg. Hij wilde dat het huis van God weer schoon en heilig werd. Deze zondag leert ons iets belangrijks. Niet alleen de tempel moet schoon zijn, maar ook ons hart. Ons hart is ook een tempel van God. Tijdens deze vasten willen we meer vragen van God om ons hart schoon te maken van slechte gedachten en verkeerde dingen. Zo komen wij dichter bij God. Door zij aan God, aan zijn heilige moeder en het heilige kruis. Amen.